Dames en heren, de Air Power Demo van de Koninklijke Luchtmacht. 1 team, 1 taak. Het is echt fantastisch, ja. Dat is een groot formatievliegen, zo'n metertje van elkaar vandaan. En je hangt iets achter je flightlead, dan ga je dat wel horen. Maar niet zo extreem als wat je nu hoort. Prachtig. Dames en heren. Naar Afghanistan is tanken in de lucht om onze endurance, dus onze tijd in plaats van op te leiden en op te letten wat iemand misschien allemaal niet goed gaat doen. En misschien heb je ook geen gradings daar, terwijl je tijdens de training natuurlijk altijd gegrade wordt. Klopt, ja, eigenlijk bij elke trip die in de lucht vliegt, wordt altijd Daar komt het tip hier van Rocket.
Dames en heren, de Air Power Demo van de Koninklijke Luchtmacht. 1 team, 1 taak. Ik weet niet hoe het met u is, maar hier staat het kippenvel metershoog hoor. 15 F-16's tegelijk, dat hebben we in Nederland en ver naar buiten nog nooit gezien. Misschien wel een beetje, maar dan toch anders en lang zo strak niet als nu. Zag u die hele kleine verschillen in hoogte? En dat is alleen als je echt samenwerkt. Het veld is nu beveiligd, er is een aanval gepleegd door de F-16's. Boven de bomen hangen de Apaches. Zeg maar, op centrumpositie hier boven het veld zie je 3 F-16's in een right-hand wheel, zoals we dat noemen. Dit is wat we in Afghanistan ook heel veel doen. En wat u hier ziet is een streefvertrek. De grond zeg maar, goed beveiligd blijft vanuit de lucht. En de mannen zetten dus een rechterhand wiel op. Om vanuit dat rechterhandenwiel af en toe in te tippen, zoals we dat noemen. En dan te streven met een 20 mm gun wat aan boord van de F-16 uiteraard aanwezig is. Streven is dus schieten met kogels. Schieten met kogels. Geen bommen. Ja, je moet je nu voorstellen, alles is nu veiliggesteld. En we gaan nu ervoor zorgen dat we onze eigen grondtroepen gaan injecteren in het veld. Continue dekking, in ieder geval in de vorm van dat kan boven stukken grond waar het misschien niet zo comfortabel is. En ondertussen weer die zeer bedreigende F-16's erover hebben. Zo ziet een beetje BFM uit in de lucht, zoals we dat noemen. Dat is op elkaar schieten in de lucht. En die erachter zit, die probeert het voorste van zeg maar. We zijn inmiddels uitgestapt, de jeep wordt gestart. En steeds maar weer hangen naar die 2 Apaches de zaak in de gaten te houden. Het is niet een situatie waar je aan de verkeerde kant van de lijn wil staan, hè, als dit boven je hoofd gebeurt. En dat ga je inderdaad verliezen. Controllers, als ik het goed heb. Correct. Ja, en dus die kijken op de grond precies hoe de situatie is. En daar heb je rechtstreeks contact mee. Die praten tegen jou. Ja, sterker nog, die kunnen tegenwoordig met de machinerie die we aan boord hebben, de targetingpot, kunnen ze gewoon live meekijken en we ook dus weer dubbel zeker weten dat we de goede targets voor onze kist hebben. Dan komen ze weer. Maar die jongens zitten dus... Wow. Ja, dat is dus een van de dingen waarom we ze nodig hebben op de grond. Zij weten exact waar onze eigen troepen zitten. En het laatste wat we daar maar nodig. En... nou, we houden Zou maar even stil kijken.
daar tussen de bergen te vliegen. Ja, dat is wel een hele andere mindset die waar je... Die kunnen jou zeker wel een... Wij vliegen over het algemeen, zoals we dat noemen, medium level, dus wat hoger in het theater. En dan zijn er andere systemen op de grond die ook onze vijanden natuurlijk hebben bedacht, waarmee ze bijvoorbeeld met raketten vanaf de grond ons naar beneden zouden kunnen halen. Dus ja, er is wel constant dreiging. Toch hebben jullie een duur stuk gereedschap wat je niet kwijt wil, waar we ook geen overvloed van hebben. De Air Power Demo van de Koninklijke Luchtmacht. 1 team, 1 taak.